Het regent, voorzien bij DLV en ze laten ons moeten de post staan. Volgens mij hebben ze de letters naar daar, die is er gebaasd. Mislukt. Oh, de rolpoort gaat open, zeg. Die is even goed. En wat hebben we allemaal gedaan de laatste tijd, sinds ik hier ben geweest? Nou, we hebben de letters zijn zwart gespoten. En er wordt Lyon gedaan door de spuiter. Die heeft al de letters even omheen genomen en mooi zwart gemaakt. Laat me eens even kijken die letters, want ik ben zo nieuwsgierig. Jongen. Hier ligt een hele naval, zeg, van TVL. Dit gaat er weer. Gaat dit weer? Ja. En in de vuur kan niks. Dan zetten we nog een deksel op als het de TV zoals we willen pakken, Tim. Wat is dit, neon? Dit is de LED-verlichting. Zo. Ja, wat hebben we het net over gehad? Neon, dat is te duur. Dat is te duur, dat is eigenlijk ook een beetje hoe het tijd. Ja. Dit is een LED-verlichting. Oh, dat fijn goedkoop. Heel goedkoop, zeer energiezuinig. Wat ik denk dat die ganse reclame van TV11, ik denk dat dat vergelijkbaar is met een gloeilamp van 60 watt, wat die aan stroom verbruikt. Die totale installatie. Dat is de kal niet weer daarvan. Nee, maar daarom is het ook zo'n trek tegenwoordig en bedrijfszeker. Die letter die moet overal wel gelijkmatig uitgelegd zijn. Ja, dat klopt. Maar dan is op zijn plekken die duister zijn. Ja, kijk hier, dit is het typisch voorbeeld. Hier loopt er smaller bij. Dat is de achterkant van de letter, maar hier loopt er smaller bij. En als er geen rekening mee houdt, dan komt hier de ledverlichting doen op elkaar, als op dat breiepunt. En dan zou ze hier meer leeg krijgen. Ja, En dan zeggen ze bij TV11, jongen, wat hebben ze toen niet gemaakt? Dat ze bij TV11 ook kunnen zeggen, na 20 jaar, die hebben toch wel goed werk geleverd op een ruiver. Die gaan nu weten, precies. De kerstboom is aan, zeg. We kunnen wel eventueel even de deksel erop leggen, dat blijft toch wel branden, het kan geen kwaad. Oh. Kijk, weer nou, dit is de kabelkwassen, dus maar dat gaat straks allemaal weg. Ja, wie kreeg dat ding nu bij ons? Nou, daar hebben we de montageploeg. Die gewoon het vakkundig ophangen. Ook alles volgens tekening en volgens aanspraak. Dat komt allemaal goed. En dus er komt een ganse montageploeg erin. Ja. Dus die groepen tegen de gevel op, of die zitten zich toch aan neer? Ja, die hebben goed de bus bij zich. Ja. Allemaal materialen en stegermaterialen als ze nodig hebben. Zal ik even voorop lopen, dan hangen we nu op. Oh, dat is goed. Tegelijkertijd is in Herten de verhuizing van TV11 ook al in volle gang. De uitzendkas is een lastige klus, maar niet voor deze henjige jongens. Wat eigenlijk is een Nou, dit werd een hele spannende dag vandaag. Je gelooft het allemaal niet, maar spanning op en top. De mensen die zijn nooit stegervuurbedrijf in Remunt, die zijn de steger opholen en je rooit het niet. Vandaag komt de naam op het pand te staan. Goedemorgen heren, de heren van DLV. Goedemorgen toch? Goedemorgen jongens. We gaan het pand geel maken. Dat gaan we doen. Oké, geel-groen hè? Geel-groen. Dit hebben we weer zo'n werk gekregen. Ik hoop dat het er in zit. Dan zien we het met in, helemaal. Ja, dit is ons werkbon. Plekken dat erop of wat gaat er met gebeuren? Nee, dat zijn de doersletters zoals je de afgelopen week gezien hebt. Die hebben we dus een ruiver bij DLV hebben die klaargemaakt en die komen we nu plaatsen. Dat is wel een hele klus dan zeg. En met een beetje geluk zal het dan op brandje vanavond. Vanavond gaat het lichtje. Oh, daar gaan we een Polonaise doen. Vanavond gaan de lichten aan. En de lampjes aan, hè? De lampjes aan, hè. Dus dat mensen we dat ook al, hè. Iedereen weet het. Iedereen weet het. Iedereen is er ook blij met dat we een geel-groen pand gaan maken midden in het dorp. Dus iedereen heel blij met. Geel-groen en dat over met de vastelavond gaat rood licht erop, dan van rood, geel en groen. Ja. Zo, en dan gaan we eens even kijken wie allemaal hier is. Och, dag Yvetje. Yvetje is ook aan het werk. Het kind veel meer dan alleen maar poseren. En zingen kinderen dan nog. Hè? Presenteren. Maar ook presteren. Poetsen! Hoi. Toch, kan ik er hier even kijken, maar de reclame precies moet komen hangen. Ja joh. Och, je bent alweer de deur op, kijk. Dat is ook het weer. Zo goed als wat gewoon gelijk met de geuter behangen, zeg maar. Wie had ik gedacht? Dat verstek hoe de rijn begint. Dat er gelijk loopt met die geut.
Ja, met dat stuk hout wat in het verstek is gezegd. Jim, dus wel een je foto, hè, jong. Ja, dat is voor... Kijk eens, jong, wat in de tijd allemaal gebeurd is. Allemaal demonstratie. De brievenbus is al ingericht. Nu dadelijk het hoesnummer nog, dat willen verdraad. Een wit hoesnummer op een witte wand kijken, hè. Daar heeft Tim voor gezorgd. Je hebt er extra's in de vrije tijd gemaakt. Als je dat straks ziet, dan weet je niet wat je zit. Met wie voor man zit je, Tim? Met een man of 5. Nou, dan is hij vetje niet. Nou, ik neem aan dat die België dadelijk weg gaat, want die zal zich wel een frietje honger wegen zetten. Dan moet er even kijken of hij gaat eten moet hebben. Moet ik het in de pan gooien? Oh, dat klinkt wel lekker. Oh, dan moet je dat nog gaan halen, Olaf. Dan gaan we het in die pan gooien, dan gaan we eens lekker bakken. Ik heb er nu al honger van. Wat denk je aan het gewicht? Hij is toch van thee. Je wil niet weten wat ik hier gedaan heb. Nee, zeker op de rol uitzetten. Maar ik zit ook met de armen overeen, maar dat wil niet zeggen dat ik ben me goed aan het rusten. Jawel, ik werk net wie de minister-president op Strooksen zitten vanmorgen, dat is ook zo. Ik heb minister-president niet gezien. Nee, heb ze niet gezien? Ze waren in Brussel aan Kallen. Dus het kwam allemaal goed, zat ze. Er is binnen heel wat gebeurd, hè. Och, dat is Louieke wat eraan komt. Ja, dat hebben we net nodig, dat weet ik goed aanzicht. Ik zie dat de doorbal gebeurt op het moment. Dat is werkelijk beïndrukkend. Indrukwekkend. Goedemorgen, Louis. Kom ze ons helpen met kijken? Hoe mooi Sam, ja, dan ben ik op het juiste moment. Hè. Ja, je komt altijd als er gekeken wordt weer, dat klopt precies. Maar ik heb nog 2 collega's hier. Dat hebben dat trio Kijk. Nu een trio van TVL. Kan je net zijn weer onder de vinger? Ik mag een hele dikke bal. Oh, dat mag mij helpen ook in, hè? Ja, dat wel. Nee, wacht. Onder die mal. Zo, de verlichting hing. Je ziet het, vanavond staat heel Lin in het geel en het groen. De vroezers zijn aan de achterkant bezig, dus het gaat nu heel snel. TV11 is Bino, helemaal om. Verwacht het op de opening samen. Jongens, kom, pak dit kijken vast. Of moet je dat ook wel zeggen? Ja, nee, pak me honger. Ja, ik pak hem even vast, jongen. Wacht, hier moet ik hem vastpakken. Ja. Dat geeft niet. Ja, jawel. Nee, ik kan maar wat. Zo, Kop, hè? dan zet hem er even op. Zo, dat doen we opschuiven. Zo naar binnen. Maar... Jawel, dat geeft net, dat heb ik gemeten. Ah, het staat gemeten. Ja, even wachten. Wauw. Ah, jongen. Hé, heeft Tom dat goed gemeten of niet, joh? Exact, hè? Exact mundo. Ja, ja, en, ik moet heel eerlijk zijn, een deur die iets geschoten was, best wel 10 euro duurder. Ja. Ook de heugd heb ik rekening aan met dich. Hoi en bedankt. Verhuisbedrijf Rick Dieteren heeft ons geweldig geholpen.